Goedemiddag allemaal, mijn naam is Aris Azad en namens WH Self Invest heet ik iedereen welkom bij dit webinar. In dit webinar vandaag gaan we samen met Tom Lassing kijken naar een interessante analyse van United Health. Ditmaal voor de afwisseling neem ik het even over van mijn collega Evelien. En zoals gebruikelijk gaan we even kort door naar de risicowaarschuwing. Hierbij is het belangrijk om te vermelden dat alles wat in dit webinar wordt besproken geen handelsaanbeveling of beleggingsadvies is en alleen dient voor trainings- en informatieve doeleinden. U dient dus voor alle duidelijkheid zelf de beslissingen te nemen. De Freestocks-rekening, de meeste die zijn er wel bekend mee. Wat dat betreft stelt het ook de klant Amerikaanse opties en aandelen te handelen en te beleggen zonder commissies. Voor degenen die daar nog niet mee bekend zijn, we hebben hier even kort een aantal voordelen op een rijtje staan. Uiteraard, zoals aangegeven, de Amerikaanse aandelen en opties, die zijn dus allemaal te beleggen tegen 0 euro transactiekosten. En wat ook nog verder mogelijk is om even rond te kijken en van alles uit te proberen op de gratis demo-rekening. Dat is dus 1 op 1 exact hetzelfde handelsplatform, waar u dan van alles kunt uitproberen om eens kennis te maken met het handelsplatform en uiteraard ook met de Freestocks rekening zelf. Kijken we even kort naar een vergelijking van hoe dat eruit ziet qua kosten, dan zien we uiteindelijk ook dat een Freestocks wat dat betreft veruit het gunstigste is. Wat betreft krijgt u daar ook nog eens de real-time koersen erbij en de commissies die zijn wat dat betreft 0 euro. Wat verder nog mooi is om te weten is dat we daar ook een heel erg mooi handelsplatform hebben. Wat uiteraard gemakkelijk te bereiken is via de internetbrowser. Maar voor de rest hebben we daar ook een handige mobiele app voor. Dus handig voor onderweg. Nou, dat in ieder geval gezegd hebbende. Als er eventueel nog vragen of opmerkingen zijn tijdens het webinar, laat zich rust achter. Dan pakken we die samen op. En dan gaan we door naar Tom. Goedemiddag Tom, welkom. Hoi Aris. Vandaag inderdaad een leuke en interessante analyse over United Health. Het was laatst ook nog in het nieuws. Ik ben in ieder geval ook zelf erg benieuwd. Dus laten we van start gaan. Dan draai ik even het beeld over. Zo, daar is hij dan. Daar is hij, dankjewel. Ja, ik ga het hebben over United Health. En dat is een heel groot bedrijf in de Verenigde Staten. 400.000 mensen werken er. Het is een paar maanden geleden in het nieuws geweest omdat de CEO doodgeschoten werd. En het schokkende was, in Amerika werd dat gevierd. En dat is natuurlijk schokkend als een CEO doodgeschoten wordt en dat dan mensen staan te juichen. Dat is niet normaal. En dat klopt ook wel. Dat niet normaal is, want de onvrede over het bedrijf, maar ook over de gezondheidszorg in de Verenigde Staten is en was heel erg groot. En United Health is een for-profit onderneming. En wat er nou de afgelopen jaren is gebeurd, is dat ze die profit, die winst, altijd voorop hebben gesteld. Hun winst was heilig. Jij bent verzekerd, wat ze gingen doen is kijken hoe kunnen we daar onderuit komen. En daar zijn ze heel ver in gegaan. Dus dat was echt wel een punt. Ze waren zo ver erin dat dus inderdaad gevierd werd dat hun CEO doodgeschoten werd. En dat werd gezegd, nou wij gaan jullie eindelijk je trekken thuis. En toen was er ook gezegd van ja, maar je mag toch niet blij zijn als mensen doodgeschoten worden. Nee, dat mag ook niet. Maar het antwoord van heel veel mensen was, moet je eens kijken hoeveel doden hun op hun geweten hebben. Dat mensen onverzekerd waren en geen vergoeding kregen. En dus uiteindelijk ook niet geholpen werden. Ja, en als je er zo naar kijkt, dan is het ineens een ander verhaal. United Health moest en moet veranderen. En als ik nu naar hun website kijk, dan zie je hier, wat is nu hun grote verhaal waar ze het over hebben? Help mensen gezonder te leven en zorg ervoor dat het hele systeem beter voor iedereen werkt. Nou, dat is al een veel betere manier om naar mensen toe te gaan dan zeggen ja, wij zijn gewoon een for-profit onderneming die in de gezondheidszorg actief is. Dat wil niet zeggen dat als je dit hebt geschreven op je website dat je er dan ook naar gaat leven. Maar ja, ze zijn in ieder geval nu zo ver dat ze zeggen oké, we gaan
daar in ieder geval wat beter op de website ook over spreken. Wij zijn er voor de mensen. Nou, dat moeten ze dan maar bewijzen dat dat zo is. Maar ja, ze hebben nogal wat te bewijzen. Als we dan gaan kijken, dan ga ik eventjes naar de summary. De koers is nu $403. En dan denk je, ja, wat is dat dan veel? Is dat weinig? Nou, de hoogste koers van de afgelopen 12 maanden was 630. Dus dan zie je dat er al een enorme hap uit die koers weg is. En dat heeft dus te maken met die moord. Maar je moet ook zien, daarna is die koers weer helemaal hersteld. Tot enkele tientallen onder de top. En vervolgens is hij weer weggevallen. Nou, en dat is ook wel even van belang om daar zo meteen naar te gaan kijken. We zien een aantal zaken, er wordt wel over gesproken. Het is niet het beste aandeel van de Dow Jones, maar andere analisten zeggen van ja, als we naar die Dow Jones, die 30 aandelen kijken, dan staan ze tussen nummer 4 en nummer 6 van beste bedrijven in de Dow Jones. Nou, dat vind ik dan nog wel mooi om te zeggen van oké, daar gaan we even naar kijken. Deze wil ik nog niet, ik moet eventjes naar statistiek. Als we dan kijken naar wat is de beurswaarde, die is nu nog maar 364 miljard. Die was 540 miljard. Dus dat is wel fors terug. Dat is alles te maken met de koers, laten we duidelijk zijn. Maar doordat de koers zo gedaald is, is de koers-winstverhouding, en dat is hier de trailing, die is nog maar 16,7, zeg maar 16,8 afgerond. Die was het dubbele, zowat. Als we kijken naar de afgelopen tijd. Dus ze zijn in jaren niet zo goedkoop geweest als we kijken naar de koerswinst. Ook voor de toekomst is die lager nooit voor. Kijken we naar de pechratio, is die voor het eerst in jaren onder de 1. En onder de 1 is in principe voor de pechratio koopwaardig. Dus in die zin moet je dan toch gaan kijken, maar is nu die klap die dat bedrijf heeft gekregen, de koers, is die dan niet nu de reden om te zeggen, nou ja, ga er naar kijken. En ik denk dat dat zo is en dat wil ik zo meteen ook even nog verder uitleggen. Nou, als we kijken naar de margin, die is niet zo heel extreem, behalve die return on equity 22,7, dat is netjes. Nou, de omzet $410 miljard en er is nog een groei ook geweest afgelopen kwartaal, ondanks alle onzin die er is geweest, dus ja, kan je nagaan. Ze hebben aan cash 34 miljard, ze hebben aan schuld 81 miljard, maar de vrije kaststroom na belasting is 20 miljard. Dus dan is die schuld is helemaal niet zo erg. Dat maakt dat je wat scherper aan de wind kan varen. De short is niet zo enorm hoog, 1,27%. Onder de 0,5 maakt me geen zorgen. Nu moet je weten dat er toch wel wat mensen zijn die zeggen, ja, het kan nog verder omlaag. En gelijk hebben ze. Daar gaan we zo meteen ook over hebben. Dividend 2,1% is netjes. Dat houdt in ieder geval de directie vrij actief om te kijken, hebben we wel genoeg kasstroom. Als we gaan kijken, daar wil ik helemaal niet in, ik wil hierheen. Ik wil naar de analisten. Nou, die zijn de laatste maanden flink negatiever geworden. Want net 3 maanden geleden was 29,78, nu nog maar 26,63. Voor volgend jaar 33,55, nu 30,74. Het is dus al verwerkt. Dat wil ik met name zeggen. Dus ga nou naar zo'n bedrijf en naar zo'n aandeel kijken als zijnde van ja, weten we wat de problemen zijn. Nou is er één ding gebeurd gisteren, waardoor ik zeg van ja, dit aandeel wordt nu veel interessanter. En dat heeft te maken met de regering Trump. En misschien ook wel met Tesla, hoe gek het ook klinkt. Gisteren is bekend geworden dat de board of directors van Tesla mogelijk, ze hebben het ook weer ontkend, naar een nieuwe CEO is gaan zoeken. Of in ieder geval dat op de agenda heeft gezet. Dat was voor Elon Musk reden om per direct bij Trump weg te gaan, Doge te laten voor wat het is, want hij wil zijn rol als CEO van Tesla niet kwijt. Nou is het zo dat de health sector, de gezondheidssector in Amerika, die is nog de Doge ontzien. Daar moest nog aan gewerkt gaan worden. Nou is Elon Musk weg. Ja, daarmee is het breekijzer weg waarmee Doge veel kon, want die man had scheid aan iedereen. Nou, als die weg is, dan is de vraag hoe machtig is Doge nog? Dus dat betekent voor een bedrijf als United Health dat ze niet zo heel bang hoeven te zijn dat er enorm zware bezuinigingen aankomen. En dat is dus gunstig voor het bedrijf. En dat vind ik wel dat moet meewegen naar de toekomst toe. Nou, dan gaan we naar de grafiek en dan is het even van belang. Ik ga even 5 jaar
gaan we terug, want dat is eventjes van het punt. Als ik naar 2 jaar terug ga, dan zijn we niet zo laag. We zijn namelijk nu bij de 400 gekomen. En als we dan kijken, we hebben in 2021 hebben we zo rond de 384 rondgehangen. Je ziet het hier, 384,42. Dat is dus de bodem van toen. Daar zijn we nu zowat. We zijn er nog niet helemaal. Dus het kan nog zijn dat we eventjes ietsje dippen om die bodem te testen. Nou, als je nou trader bent, dan zou je kunnen zeggen, oké, ik ga nu even afwachten wat hij gaat doen. Want je ziet al die daling, en dan gaan we eventjes naar 1 jaar, dan zie je het helemaal. Die daling is heel hard gegaan, een enorme gap, 2 grote candles. En nou zie je dat hij daarna een stukje minder is geworden. Als we dat bij Freestocks gaan kijken, daar hebben we wat meer. Dit is maximaal bij Freestocks, maar als we dan gaan kijken, dan zie je dat die enorme daling eigenlijk nu toch wel kleiner is geworden. Nou, we zien hier, dat zou eigenlijk de bodem moeten zijn. Daar zijn we gisteren ook weer geëindigd. Dat is even de vraag, is nu de daling geweest? Nou, dat kan je dus even afwachten. Ik zou pas dinsdag gaan handelen, bij wijze van spreken. En dan kan je zien, hoe ver gaan we nog naar die 384. Maar de kans dat we hier een bodem vinden, zo tussen de 384 en de 400, die lijkt mij wel aanwezig. Ook omdat dus dat fundamentele verhaal van Doge nu ook wel weer gaat gelden en beleggers dat ook gaan zien. En eigenlijk heb je hier al de klap gehad. Hè? We hebben het allemaal, ik heb het ook verschillende keren al gezegd, economie in Amerika gaat een gigantisch dreun krijgen. Dat is eigenlijk al voorzien. Dat gaat nog echt enorm worden. Dit aandeel, ik zeg niet dat daarmee immuun is geworden voor een verdere daling, maar er is natuurlijk al een enorme hap afgegaan. Dus dat heb je al gemist. De waardering voor dit bedrijf, en dit is een defensief aandeel, is niet hoog op dit moment. Dus dat zijn toch punten. Ik zeg oké, je hoeft niet een hele positie dan te kopen. Desnoods koop je maar de helft van je beoogde positie. Maar ik zie hier wel een kans. Te zeggen van oké, ga dat nou eens kijken. De stop los is 384 wat mij betreft. Komt hij daaronder? Ja, dan is er geen steun meer. Dus dan wordt het wel wat anders. Maar als we nou toch hier die bodem gaan zien, we zouden maar zo terug naar de 530 kunnen gaan. Nou, waarom 530? Ja, dan zie je hier dan die gap die hier ontstaat. Die hier ontstaan is, die zit bij rond die 530. Dus daar zou dan een weerstand kunnen ontstaan. En ja, daar ga je rekening houden. Ik zeg niet dat hij dus naar 530 gaat, maar dat zou een logische plek kunnen zijn waar je dan heen gaat. Omdat die gap nog niet gesloten is. De gap omhoog, ja, je kan zeggen hij is wel gesloten vanwege deze omlaag, maar hij is nog niet gesloten omdat je daar weer is gekomen. Dus in die zin is het mogelijk dat hij naar de 530 gaat. Dus ik zie daar wel wat potentie in om dingen te kijken. Ik kan wel zeggen, de economie gaat slecht en de beurs gaat omlaag, maar dat hoeft helemaal niet. Hè? Dus stel je voor dat ik ongelijk heb en die beurs wel omhoog gaat, dan is dit een van de aandelen die een enorm herstelpotentie in zich heeft. En dat wil ik nu nog zeggen. Het is defensief, dat zei ik al. Het is een degelijk aandeel. Het is een cashmachine. En het is een noodzakelijk bedrijf. Dus het is niet zo dat Amerikanen kunnen zeggen, ik ga wel weg bij United Health, want dat zijn zulke schurken. Nee, het is zo groot, je ontkomt er niet aan. Dus dat is wat dat betreft ook wel eventjes het feit. Het bedrijf is geschokt door die moord. En is ook wakker geschud door die moord. En ik hoop dat ze wakker blijven, want anders gaat het vaker gebeuren. En ja, dat zou een hele slechte zaak zijn. Maar het is natuurlijk wel zo dat door hun nieuwe beleid hun winst wat minder is. Nou, dat hebben we al gezien, dat zien analisten ook. Dus het is allemaal niet nieuw. Dus ik verwacht hier weinig schokken in de zin van, nou, dat zou nou al heel erg raar gaan worden. Of er nou rechtszaken ontstaan door verzekerden die zeggen, ik hoop nu dat ik nu meer kans maak bij een rechtszaak over een niet toegekende verzekering. Ja, ik weet niet of dat nou echt een extra gevaar is in dit gebeuren, want dat gebeurt altijd. Dus in die zin zal het wel meevallen, denk ik. De huidige administratie, Trump-regering, ja, die is eigenlijk wel voor dit bedrijf en wil dit bedrijf niks in de weg leggen. Dus dat zie ik eigenlijk wel als zijn een positief verhaal. Dus nogmaals, je zou potentieel kunnen kopen als trader. Dan 384 als stop los.
met de potentie dat hij naar 5,30 zou kunnen gaan. Arash, zijn er vragen tot nu toe? Nee, dus wat dat betreft vrij duidelijk, Tom. Dan wou ik het wat mij betreft hierbij laten en dan ben ik er volgende week weer. Oké, nou geweldig Tom. In ieder geval hartstikke bedankt voor de leuke en informatieve presentatie. Nog heel even kort, heeft u nog geen Freestocks rekening? Dan is die gemakkelijk via de WH Self-Invest website of via de Freestocks website aan te vragen. Door middel van de QR-code links even in te scannen komt u in de aanvraag. Dan ziet u het schermpje rechts en kunt u daar vervolgens mee aan de slag gaan. Uiteraard bij vragen of opmerkingen of verdere begeleiding kunt u gerust met ons even contact opnemen. Nou, dat gezegd hebbende, in ieder geval iedereen bedankt voor zijn aanwezigheid. Als er eventueel nog andere vragen of opmerkingen zijn, dan zijn we te bereiken middels onze klantenservice telefoonnummer of even een e-mail te sturen naar info@whselfinvest.com. Dan wens ik tot slot iedereen namens WH Selfinvest nog een prettige middag verder en tot het volgende webinar. Tot ziens. Houdoe.